Jim binnen een echtpaar die ondanks je bescheidenheid opvang binnen door jullie grote inzet voor het plaatselijke gemeenschap van Veewaarden. Ik wist van Tineke dat ze lintjes zou krijgen. Of we moesten naar de gemeente toe, die zou een lintje krijgen. Maar de baan had voor mij verzwegen, dus dat ik een lintje. Dus dat is wel bijzonder. Heel bijzonder. Ja, je kunt het helemaal niet verwachten. Nee, natuurlijk niet. Nee, ik ben gewoon op mijn werk, mijn vrijwilligerswerk dan. Ja, nee, hartstikke leuk. Een man met een sociaal en gezellig hart voor de gemeenschap. Een complete verrassing, absoluut. Mijn zoon had me behoorlijk te fietsen gehad. Die zou mij zien vrouw en die komt uit Wales en die de wettelijk verplichte inburgeringscursus met succes al rond. En dat zo hier op het gemeentehuis zou dat vierd worden. En daar mochten we dan mee om daarbij te wezen bij dat gebeuren. Maar in één waar ik het feest varken. Beste Christian Bloems, jullie zetten die warme mensen met zinsie. En daar heb ik jou uitgenodigd. Vanmorgen zeg ik in de kranten dat er lintjes uitgereikt worden en in gemeentehuizen mangels. En ik denk, nou, dit is te toevallig. En toen is achter die bij Rob toch gebaasd en die verpraten zich. Maar toen ging wel in dan woorden, dus dat scheelde 1 minuut voordat ik het wist. Dus dat was net zo slim. Maar ja, ik ben verrast en ja, het klinkt wat eigenlijk wees, maar ik vind eigenlijk wel dat ik het verzinnen heb. Ja, als ik zou de verhaal, ja. Van harte gefeliciteerd en ik hoop dat jullie nog lang in gezondheid dragen mooi. Nou, dankjewel. Ja? Ik houd meer praktisch. En Tineke is meer het gevoels. Ja, ik heb ook een gevoel, maar Tineke is toch meer een gevoelsmens met ouderen en dementen of halfdemente mensen. Dat is gewoon een gave. Ja, zet een gave daarin. Soms dan ga ik wel eens denken, nou, ik ben dat waardig van let ze met z'n allen zelf eens een keer raden. Of ik hou er mee op, want ik ga een aardien. Soms soms kan een belening misschien, zo'n belening, ik vind het heel grandioos. Maar dat kan ook weer een opstekker wezen om trots te zetten. Ik ging gewoon trouw mee dingen. Ik ben nu bezig met een cabaret, waar ik dus piano speel. En staan heb voor de voetbalclub 25 jaar, Veewaarden. Nou ja, dat bleek gewoon terug motiveert, ja.